Ik ben Marianne, Bruijer van de Woning. En wat heb ik op theater? Ik ben al jaren lid van Speelgroep Gelre. Ik ben begonnen toen ik 7 jaar was bij een jeugdvereniging toneelclub in Reuver. Daar heb ik gespeeld en daarna ben ik dus bij Gelre gekomen. Ik heb een stuk of 5 keer Schiller Hannes meegedaan. De vorige Kuipers, Heksenwaan. En nu weer Kuipers en dit keer in een hoofdrol. Ik doe ook nog meer op het muziekgebied. Ja, ik zing bij het theaterkoor Remeuns Theaterkoor. En ik heb een trio, de Polkadots, waar we dus ook mee optreden. Dialectmuziek, maar ook op aanvraag voor elk gewenst moment kunnen we een programma samenstellen. In dit stuk ben ik Bertha, dat is de huishoudster van Pierre Kuipers. Eigenlijk al vanaf mijn 18e in dienst bij hem. En eigenlijk door het hele stuk, ik word samen met hem ouder eigenlijk. Dus ik maak al zijn ups en downs mee. Ga ook nog even naar Amsterdam. Kom weer terug naar Roermond als hij terugkomt. En ik ondersteun hem op huishoudelijk vlak, op de achtergrond toch wel meer. Ja, wat wil ik bereiken? Dat het niet een heel, alleen maar een stukje wordt stijf en droevig, maar dat er af en toe een kwinkslag in komt, waardoor het publiek ook een beetje kan lachen, toch wel. Wat vind ik het leukste aan deze brug? Nou, ik moet zeggen, ik vind het heel spannend, want kijk, ik heb wel andere hoofdrollen ook gespeeld, maar ik vind het toch wel spannend. Ik vind het heel leuk. Ik vind het interessant ook, het leven van Pierre Kuipers. Ik ben een Roermonds meisje in hart en nieren. En dit gaat me toch aan het hart.